Heb je je gerealiseerd dat we soms in een samenleving leven die ons dwingt om te snel te leven, alles te willen en het nu te hebben? En dat we van hier naar daar rennen en proberen alles vrijwel onmiddellijk en op een bijna roofzuchtige manier te krijgen. Haast je niet. Doe het rustig aan. Niet alles is voor vandaag. Niet alles is voor daar. Rust. Adem. Mediteer. Leer nee zeggen en neem pauzes af en toe. Gisteren vroeg iemand mij welk advies ik mensen zou geven. Ik zei tegen hem: leer nee te zeggen. Rust uit. Het leven heeft een loop. Laat je instinct, je hart, je verstand en de tijd jou naar de plek brengen waar jij wilt zijn. Gewoon in zin.